This is how I woke up. Twee tanden eruit. Geef mij dan een marsepein. Marsepein en suiker. Morgen word ik huiver. Ja, morgen. Het is vandaag. Maandag. Je hebt een nieuwe kansen. Met heel veel snoep. Ja. En gisteren ben ik met mijn vriendinnetjes in Maarten gaan lopen. En dit is al mijn snoep. Echt, het is super veel. Jax begint de dag met een lach. Zoals normaal. En ik, jongens, ja. Ik begin deze dag gewoon met dit hoofd. Ik heb serieus, denk ik, ongeveer 4 uurtjes geslapen. Maar ja, hè? Het is maandag nieuwe ronde, nieuwe kansen. Wel heel letterlijk voor dit gezicht. Want mijn gezicht krijgt letterlijk ook nieuwe ronde en nieuwe kansen. Gisteren ben ik naar de kliniek geweest van Babak, Kliniek 63, voor een behandeling. En dat heet een CO2 laserbehandeling. En dit is het resultaat van dag 1. Ik ben een video aan het maken over deze hele week. Dus daar zal ik jullie verder wat meer hierover vertellen. En in deze vlog gaan we gewoon verder tot de orde van de dag. Dus ik ga me even aankleden. Zo. Mijn gezicht wordt er niet beter op. Volgens mij wordt het echt met een moment erger. Maar ik ben aangekleed, soort van. Ik heb expres maar al mijn editwerk uitgesteld tot deze week. Dus omdat ik nu toch veel binnen ben. Dus let's go met editen. Jax kijkt even de andere kant op vandaag. Het is zo mooi, hè, met al die bladeren. Herfst! Yes, I know. Het is niet de bedoeling dat ik de deur uit ga, want ik mag absoluut niet in zonlicht komen. Dus vandaar even een petje. En ik laat echt alleen heel even Dexie uit. En ik maak 1 foto even. En dan ben ik weer weg. En dan heb ik dat maar gedaan, want... Ja, als het echt morgen nog erger is, dan heb ik in ieder geval mijn foto die ik even nodig had. Zo rondom de herfst is het helemaal niet zo moeilijk om een mooi plekje te vinden voor een foto. Moet je kijken, wat een boom hier. En ik sta ook gewoon niet in de zon. Nou ja, zon. In de fel licht. UV. Dus het gaat helemaal goed komen. Mijn must-have voor deze winter. Serieus. Eigenlijk 2. Deze rode trui. Heb ik vorig jaar mijn rok naar gezocht. Toen was ik te laat, heb ik niet meer gevonden. Dus nu ben ik echt ruim op tijd. Oh. En een glitter flared, maar niet too much, weet je wel. Gewoon een beetje. Die andere die ik had, ik heb er nog één. Die is echt, ja, die is echt wel voor echt dikke feesten. Maar deze, die kan ook gewoon nog gewoon zo hiermee gecombineerd worden. En eigenlijk met heel veel gecombineerd worden. Hoe chill. Ik ga vandaag voor een overschoteltje. Alvast een kwartiertje geweest en dan ga ik nu deze erbij doen. Langer! Geen idee, eigenlijk het is niet echt van een recept of zo. Ik dacht gewoon, ach, het is vast wel lekker. Minding my business, sipping my brew. Turn my head around and I saw you an angel. With one of those heavenly faces. Zo, een hele goede morgen. Dit is hoe ik ben wakker geworden op dag 2. Ik heb nu wel gewoon op mijn gezicht geslapen. Want ik dacht, ja, dag. Ik ga niet nog een keer proberen om op mijn rug te slapen. We moeten nu eigenlijk een video maken of een foto maken. This is how I woke up. This is how I woke up. Ja, het is echt extremely dik hier. Dat zonnetje, hè. Dat is toch interessant, dat zonnetje. Hey, zo. Meneer wilde deze knuffel niet achterlaten boven. Dus die hebben we even meegenomen naar beneden. Ik heb hem even opgefrist, zover als dat lukt. Want ik kan natuurlijk een week niet douchen. Dus de bedoeling dat mijn gezicht niet nat wordt. Een week lang. Sowieso, minimaal. Eigenlijk gewoon totdat de korsten eraf zijn. Ik heb eigenlijk helemaal niet echt pijn meer. Het trekt aan alle kanten. Het jeukt ook heel erg. Als je filmpjes gaat opzoeken van anderen die dit hebben gedaan, vooral in het buitenland, dan zie je heel vaak dat ze allerlei zalfjes erop aan het smeren zijn. Babak, waar ik ben geweest, die zegt dus juist dat het helemaal niet nodig is. Sterker nog, dat je huid eigenlijk van zichzelf herstelt.
En ja, het is ook niet voor niks. Die korstjes, daaronder is natuurlijk een heel proces gaande. Dat kun je ook wel merken en zien. En wanneer je daar dingen op gaat smeren, dan kun je dat alleen maar vertragen. Dus dat gaan we helemaal niet doen. Ik mag nu echt niet meer naar buiten. Maar Bart is er niet. En die hond, die moet plassen. Dus ik blijf gewoon hier staan even. Sorry, Dexy. Dan maar even zo. Ik zou echt wel graag naar buiten willen. Het is echt een lekker zonnetje. Ja, hij staat echt zo te kijken van, wat is dit? Waar slaat dit op? Kom, moet het er weer in? Ja, sorry. Ik had Jax net op dit kleed gelegd. Maar binnen de kortste keren heeft hij zichzelf flink verplaatst. Jax is achteruit aan het kruipen, mensen. Twee dagen tijd. Twee tanden eruit. Hier is de kies en daar is een tandje. Oh. Ja, dat als wij maar één snoepje mogen, hè, dan mag jij geen snoepje, hoor. Nee. Mag je ook een lion? Jullie weten dat mijn favoriet lion is. Oh, zo lief ben je toch wel weer, hè? Nou, laat het maximale chillen maar beginnen deze winter, want het nieuwe koekadeken is binnen. We hadden dus al deze voor op de bank, maar daar hadden we ruzie om. Dus nu kunnen we gewoon allebei onze eigen kant van de bank pakken met onze eigen deken. Die gele is van mij. Zullen we vanaf nu chillen op de bank? Het is 4 uur. Mooie tijd. Jackson. Niet op die gele deken passen. Nee, dat zeker niet. Oh, lekker hè? Oh, heerlijk. Ik ga echt altijd zo snel. Oké. Okay. Ik volg Nienke op Insta ja, en op YouTube zeker. Natuurlijk. Ik weet niet. Ik vind het wel heel grappig dat ze dit doet. Ik knal er weer even een oven groente dingetje van de Albert Heijn in. Ik ben erachter gekomen dat dit echt super simpel is. Gewoon oven aan, dit erin gooien. Met knoflook natuurlijk. Dat dan wel. Kun je tegenwoordig ook in een potje kopen, was ik achtergekomen. Scheelt heel veel. En dan doe ik er nog wat tomaten bij. En dan hup in de oven. Toppie. Ik vind het echt super schattig. Ga lekker je ex. Ga je even lekker redden. Zo, dat zit erin. En dan ben ik nog zelfs te lui om deze te snijden. Dus hup, gewoon zo. Halleluja. I'm very exploded. Mijn neus wordt zelfs helemaal dik. Dat is dus de bedoeling om in deze vlog niet al te veel uit te wijden over dit gezichtsonderwerp. Maar dat is vrij lastig, realiseer ik me nu. Serieus, een week mijn haar niet wassen en het is nu al heel erg vet. Ga je nou alweer aan de wijn? Hoezo? Ik heb gisteren niks genomen, eergisteren ook niet. Wel. Eergisteren wel, ja. Dat was een test. Maar jij mag niet zeker, nee. Nee, ik drink geen wijn nu, gek. Ik ga de vlog afediten. Anders hebben jullie morgenochtend geen vlog om te zien. Stay tuned voor dit gevolg hiervan. Dat zien jullie woensdag weer. En dus in die hele extra video van echt begin tot eind. We gaan het zien.